De meest eigenwijze vastelovensgroep van Limburg, de Kerkrooise band Ummeldernever, bestaat 33 jaar. Ze vierden dat jubileum in november 2013 met een lange feestdag die bij de Puimen in het pittoreske Elkeroor begon. Voordat er het schöne Elkeroor en het schöne Wielder gaat verlaten, wil ik toch nog even een paar dingen vragen. Voordat we dadelijk nog de heren in Hoensbroek gaan. Houden de tankpoet? Ja. Zuiver onderbroek aan? Ja. Nee. Geen onderbroek. Dan moet ik kijken wat we dan met doen, maar dan vind ik de dag aan de wagen, dan krijg ik het vuur. Helemaal goed. Maar Veer het Puimen in ieder geval willen een hele schöne dag wensje. Oké. We vinden het geweldig dat we hier bier hebben morgen gezien. Eerlijk. En dat we echt hoor. Het heeft buiten gekost, maar Ja. we zullen met de bus op moeten komen, maar het maakt niet goed. We wensen je een hele fijne dag. En amuseerlijk. En als we nog een keer van mogen broek mogen maken, heel graag. En durven we 3 maal krachtig Wieler? Ja! Puimen? Ja! Ummeldernever? Ja! Jongens, daar huren vuur je kraag, nog kalkveld van de boeren, de pannen van het dag. En trots toe dicht daar wie dat kunt, wist toen nog net gescheerd. En zare vuur en eerlijkheid, dat wel wanneer begint. Van een Ummeldernever is bij je. Dat deed ons geen door, Jans Kerk voor Ummeldernever is er een door. Dat deed ons geen door, Jans Kerk voor Ummeldernever is er een door. In golden kostuums met duizenden mensen langs de kant gaat Ummeldernever op weg met limousine richting Pistielgebroek. De groep is genuurd door de samenwerkende Limburgse vastelovensverenigingen om de allerhoogste carnavalsonderscheiding van Limburg te ontvangen. De Gouden Narrenkamp. Oh jongens, Doe nog één keer aan mijn kunst. Dat hebben we de zeur ergens heen. Tegen droods als altijd heeft de band die muts 10 jaar geleden al in een liedje opgeëist. nummer 7. Het houtje neer, voor de vuur en je heen. Wie lang wordt de vuur nog staan, wordt in die narrenkamp. Wie lang wordt de vuur nog meer, joh. Hey, hoe lang zijn het ziet, je daar de wärme aan de kriet. Je weet je mutje er vanaf, dat is het heel vanzelf. Man vuur door op televisie, vuren jutje spek. Ze zullen dat zelf goed, ze worden niet goed wies. Hoe had je ook nog last van ons op televisie? Wie dan moet de vuur nu nog opstaan, voor in die narrenkamp? Wie dan moet de vuur nog meer, joh? Het weet hoe langzaam werkt, ik zie het, je daar de wärme aan de kriet. Je veet die mutsen ervan af, maar ze duur van ons af. Door theaterberei, Maastricht had de lul en andere flauwekul. Bruce kennen stuten, tot België witte tuten. Hamburger moeten eten, maar ons het te vergeten. Hier als CCH zullen groeien dat we hier vandaag weer terug de Gouden Narrenkamp hebben mogen organiseren. We hebben het met heel veel plezier gedaan. Strategie? Ja. Ze verwachten dat we weigeren. We weten wat die muts gekost had, we weigeren niet. Ja. Dat pakken we ze in ieder geval mee. Ja. Strategie? Ja. Niet over hen. Geen joke over joke. Oké. Gewoon netjes passief en accepteren. Passief, dat al ze die denken, orders gewoon is dat Ummeldernever. Ja. Dat ze spiet op een hand dat zoals die muts gaan. Ja, oké. Dat wordt het zien. Ja, oké. Niks zagen. Ik vind het wel lastig. Rustige mimiek. Deze alle ultra's met. Ja, oké. Te krijgen. Ik volg Udemas van de Kapel en ik volg Ger, Mazuren, Mark, Joost, Bart, Roger, Jo en Dennis Offerwaard en ook de leider.
hebben deze jongen dit jaar de Gouden Narrekap gekregen? Dat is heel simpel. Omdat hij lui hebben met het vastelovendshart op het goede plekje. Een ondernemer maakt al 33 jaar deel uit van de Limburgse carnavalsvastelovend scene. De zesmansformatie weet op een unieke manier carnaval uit te dragen. Energiek, vol humor en zeker vooral 100% 11 live. En mij dan ook de grote eer om je aan te geven dat u dit jaar ingebroken op onze residentie deze hoge onderscheiding mogen ontvangen. En leef u voorhand meteen ook nog een probleem. Dat probleem had zich de afgelopen maanden geopenbaard. We hebben ruzie met hen gekregen. We hebben ruzie met hen gekregen vanwege het feit dat ze bijzonder vereerd zijn, weliswaar dat ze de Gouden Narrekap kregen. Maar ze hebben mij met sms-terreur, dat ik bouw de hulp van de Jos Sommer nog Paul de Pla bij geroepen, mij steeds zitten te bezukkelen of ze het allemaal een kips mochten krijgen. De hand van gezag dat doet van niet. Want de Gouden Narrekap is maar één Gouden Narrekap. En de traditie bij de SLV is en blijft de traditie. Mag ik een van uw leden dan naar voren vragen? Want je hebt natuurlijk gedobbeld. Je hebt die 6 maanden doorgegeven en we hebben er een gemaakt die iedereen past. Dus als je naar voren zou willen komen, wij mogen voor hem opzetten. Mag ik het doen? Ja, we hebben net even gedobbeld, maar... Joost, mag ik je verzoeken bij onze president te komen voor het in ontvangst nemen van de Gouden Narrekap? Of toch maar Mark? Hey Fluut, een gunst vandaan. Gouden Narrekap, een dan even. Moment, pak even de microfoon dan even. Wacht even. Sorry. Ja. Wacht. Te geven dat je met uw zussen die Gouden Narrekap gevuld hebben, zou ik onze president toch nog heel even vragen voor een kleine toegift. Ja, dat is een bijzonder moment. Pas helemaal in de ceremonie protocolair. Maar ik wilde even deelgenomen maken van het sms-verkeer. Dat gaat als volgt. Afkomstig van Joost Meijs, Nervelig. Hi Roman, wij betalen 4 kappen en jullie 2. Akkoord? Vraagteken. Mark komt niet voor 1 kapje. Groet Joost. Mijn reactie, eerste sms'je, gekke, dubbele punt.
Daarna zitten jullie weer bij elkaar, puntje, puntje, puntje. Weer sms-truc, spoedoverleg, taskforce narrenkap, crisisoverleg, er verwankeld. Mijn reactie, jongen, maak me niet gek op mijn vrije avond. Ik ben de voice aan het kijken, even het oren verstaan. Komt goed, trust die jongen van... Komt goed. Trust die jongen van de SLV. En dat wil ik nu bewoordheden. Let op. Oh, wacht. Nee. Jongen. Nee! Jongens! Nee! Nee! Het speciale! Dat wil ik allemaal. Die is maar leuk! Eerste gek! En wat er neer voor, jongen. Ja. En wat er neer voor is nu al 33 jaar. Oh, jongen. Oh, weet je, verken zal een keer gehouden. Hey, en 33 jaar en die Slawineren moesten werden voordat ze eindelijk eens die Joden narrenkap kroegen. Dat is een schand. Dat is een schand. Dat is een juttelijke schande staat. Wie in 1987 zongen ze al Schweierman je bakken. Schweierman die smaakt. Schweierman is lekker in de Erpenslaat. Die huidige Joden narrenkap 26 jaar je leven verdient, jongen. Ja. Hey. En eigenlijk is het zo dat voor ons toch heel erg vereerd voelen vanwege het feit dat we net echt onderdeel uitmaken zeg maar, van het normale carnavalsgebeuren. We hadden altijd te proberen een beetje de randjes wat op te zoeken en wat heen en door is wat in te rollen links en rechts. En dat het dan toch gewaardeerd werd, dat dit is ontzettend goed, zal ik zeggen. Dus hartelijke dank voor het vertrouwen en voor de onderscheiding die we vanmiddag van u mogen ontvangen. Dank u wel. Eigenlijk is dit veel minder als wat we nu hebben gekregen. Dus uiteindelijk is het gezeur, maar heel goed geweest. Ja, dat we dat stijgen. Ik kan niks in. Maar dat, ja, kan wel. Ik ga wel gezeur. Wat is dit? Kraakbalk. Best toen is de oudste, best toen die patje, best toen is de oudste. Ik ben de oudste, ja. De hoes niet alles onder de naaste brieven. Wees gaat 3 jaar erbij en dan heb je goed, man. Geen 3. Ja, het komt niet puur voor de kap. Wie gaat er nog verder met Ummel Never? Ja, dat is een goede vraag. Dat is een goede vraag. Is er nog iets wat we kunnen verdienen? Is er nog een orde ergens? Is er nog een belangrijke Ik denk zelf orde? dat de BCL ook nog wel aan een orde is aan het werken. En dat zal toch niet werden, want vuur toch binnen 5 jaar moet dat zien binnen te hangen. Want anders gaat het toch echt afgelopen. Dat is stomme tijd. Dat is echt wel. Wat wil ze nou? Ja, dan gooit met een stuk vlees. Anders is Joost te oud, jongens. Dat moet nu binnen 5 jaar gebeuren, alles is afgelopen. Het is nu al bijna beschamend om met hem op de bühne te staan. Gelukkig op de lijn. Fijne beleid. Zwiek zo, hè? Niet eigenlijk. Ja. Smakelijk en bedankt. Hè. Ja, gedaan. Eet smakelijk hier ook. Hoi, hè. Ja, dat gaat dan.